Good morning, wie grüßt in den Namen des Herrn Jesus. Unarm kann wir nicht sein, das wir uns gesungen haben. Uns fehlt dort unarm in alle Hinsichten haben. Ich möchte von dir morgens reden über den christlichen Lebensweg. Und ich möchte ihn vergleichen mit Israel, wo Gott mit Israel verhandeln hat, wo er entraden hat uit Ägypten uit en entleiden hat durch die Wüste en dort verheitene Land nennen. Wir lesen Gottes Wort dort im Neuen Testament, dass die Dinge, die der Vater geschrieben werden, die werden geschrieben an Christlicha. Und es sagt, dass die Dinge, die passieren an, ein Vorbild für uns. Und so, wenn wir das betrachten, dann können wir sehen, können wir dadurch lernen, wo wir können das Christenleben leben, so Gott dort geplant hat, so es ihm dort gefällt. Der Weg von dem Christenleben, das fängt in Ägypten an. Von jeder eine Person, wir sind alle sozusagen Ägypter. Wir sind alle in Ägypten geboren. Du fängt dort an. Und von dort, dat Gott uns raupen, von dort, dat Gott uns rütraden. Wir lesen in Epheser Kapitel 2, Vers 12, dort die wir dann un Christus in un Gott sein Volk wie je fremd, oder un Gott sein Volk wie je fremd, in wat Gott an Israel vermögt und zugesagt hat, ging nicht an. Je hadden nichts zu hupen und wir ungott in dieser Welt. So verloren als het geht. Ganz verloren. Und hält sich krijtelijk van wat van Hintergrund, wie kommen das Mennoniten oder was immer ans Hintergrund ist, oder was von der Religion wie gehört haben. Wie wir ungott und unhupning in dieser Welt. Die meisten von uns können Zeugnis geben, wo wir Religion haben, aber nicht Hupning. Keine sichere, feste Hupning. Wir reden von Hupning, dass wir hupten, aber dort wir mal krank so, als wir, wenn wir nu reden, und wir hupen, dort Spring wird bald kommen. Dort der Winter bald wird ever sein. Wir wünschen, wo dieses Werk passiert. So eine Hupning hat wir. Aber nicht eine festere Versicherung, so als Gott sich Wort ans lehrt, was unsere Hupning ist in Christus. In Epheser Kapitel 4, in Vers 17 und 18, sagt er, was ich Ihnen sei, ist so, als der Herr dort haben will. Je soll nicht mehr so leben als die Völker, die an nichts Wertvolles denken. Mit ihren Gedanken riepen sie im düsteren Raum und haben keinen Anteil an das Leben von Gott, weil sie von Gott nicht weiten und im Hort blind und verstockt sind. So sie im düsteren Raum sagten, nur Wort, wo sie können und festhalten, oder den weichen Finger. So sagte er, so soll wir nicht sein, so als die Völker. Gott sagte, dass wir durch werden, und du will er uns zurücktragen. Er will nicht haben, dass wir länger dabei leben sollen. Und kriegt so als er zu sein Volk Israel, wenn er berufen hat, wo er vorher versprochen hat, dass er der Raden wird, dort hat er Raden uit Ägypten rüt. Er schickt Moses mit Gott sein Wort, mit sein Versprechen, mit seiner Kraft, Israel zu raden. Israel uit Ägypten rüt zu raden. In Römer Kapitel 5, Vers 8 und 9 lesen wir das. Aber Gott weiß, wo Gott er uns wir, indem dort Christus für uns gestorben ist,
en wie nog, als wie nog Sünder wären, woveel meer dan, nu dat wie durch zijn bloed sind gerecht geworden, wo wir durch Arm von Gott sind, euer verschont blieben. Hij heeft, zo krijgt ze als hij Israël raden deed, van den dood, van het gerecht van den dood, wat hij over ganz Egypten schicken deed. Hij geeft een Wajch ruut, en dat wir, dat zij een lam slachten deden, en dat bloed aan ihre derenposten aanstrekken deden. En dan zeg je, wanneer dat bloed zei, dan wordt de doodengel voorbijgaan. Krijg zo, zegt hij, heeft hij nu, en dat is een beeld voor ons, wo hij heeft Christus geschickt, wo Christus zijn leven geeft, hij weer dat lam Gottes, en wer zijn bloed aanwenden deed, zegt hij, über den wordt dat gerecht niet komen, wils wie zijn geraad durch dat bloed. Want hij dat bloed zet, zegt hij, dan wordt hij met dat gerecht voorbijgaan. In 2 Korinther 1, vers 10. En dit is de tekst die ik vandaag over reden. Het zegt, hij heeft ons uit zo'n dodesgevaar geraad. En wordt ons ook waderraden. Jo, wie hopen erop, dat hij ons ook wieder raden wordt. Op 3 verschiedene tijden, steden, dat hij ons raden. En hier zegt hij, in het eerste poort, hij heeft ons uit zo'n dodesgevaar geraad. Wie wären en de gevaar eeuwig verloren te gaan. Wie wären op een Weg doorgaan. Wie wären al verloren, omdat hij ons nog niet dat gerecht over ons komen laten. Hij had ons nog niet zum gerecht geraubt. En wils we op een Weg doorgaan wären, raadt hij ons, raubt hij ons. En heeft ons durch dat bloed Jezus Christus geraad. En zegt hij, die heeft ons uit zo'n dodesgevaar geraad. Krijg zoals hij Israël uit Egypte raden deed. Maar niet maar bloos dat hij en toe raden van den dood, maar hij bracht en ook de ruut. Hij bracht en ruut van onder de slaverie, wo ze voor vele jaren, voor generationen al verskloofd werden. En krijg zo dat God van jou. Hij raadt ons, dat we al voor generationen zijn verskloofd geweest. Hij raadt ons, wanneer we zijn stem horen, wanneer we dat aanwenden, wat hij gedaan heeft, dat hem geloven aannemen doen. Drittens, hij raadt Israël, en dan bracht hij end, niet maar bloos uit Egypte eruit, maar durch het Rode Meer, durch wordt er onmiddellijk weer vereend. Ik krijg zo dat hij ook voor ons. In 1 Korinther 10, vers 1 zegt hij, lieve broeder, dit zal je weten, dat onze vaders alle onder de wolk waren, en alle durch dat meer gingen. Alle zijn zij onder Moses en volk en meer gedoopt worden. God leidde alle eruit en alle leidde hij durch dat Rode Meer, raad hij door en hij bracht dat beeld hier en zegt dat hij weer alle onder de wolk en dat meer gedoopt. Nou, wie weet dat woord daar schiet en gewoon niet aan. En zodat we niet dat en raden deed, maar dat we een beeld van wat nog komen wordt. Waar hij een raden deed en waar hij een durchbracht en dan dat meer wat het toonmjuk en daarmee bewezen deed dat hij zal niet teruggaan. De Wajch 3, die weer touw.
Nu zullen zij verwaarts gaan. Hij had een andere plan vereend. Met Egypten wären zij vorig. Einer heeft dat zo gezegd. God raad Israël en bracht Israël uit Egypten eruit in 1 dag. Maar hij nam 40 jaar om Egypten uit Israël eruit te krijgen. En wat je zo, dat gaat met ons ook. Hij deed ons raden in 1 moment. Wanneer we de naam des Herrn aanroepen doen van ganzen harten, dan raadt hij ons. En dan neemt hij de eeuwige tijd voor ons leven. Om de wereld uit ons uitarbeiden. Wie zijn, zoals ik zei, in Egypten geboren en nu opgewassen. En daar wij hebben we geleerd. En we hebben geleerd te denken zoals de Egypten denken, zo te zijn. Zoals de wereld denkt. En we hebben verlangen naar de dingen wat de wereld heeft. En God raadt ons in 1 moment, wanneer we hem onderopen doen. En dan verdoor aan met zijn geest en met zijn kracht, arbeidt hij aan ons, de dingen van de wereld uit te krijgen en ons meer en meer te veranderen, zoals hij zelfs ook is. Dat we zo gezonden worden als Jezus Christus zelfs ook weer in is. Niet meer bloos dat hij een van de doodradden in Israël en bracht een uit dat land uit en dreigt dat meer, maar hij deed een ook voeder geven, eten geven, nahrung geven. Dat wil zeggen, in de woestijn wandelen, waar er niets te eten weer. Waar er geen weg weer, dat ze kunnen leven blijven, door dat God voor hen verzorgen. En wat je met ons als krijgt zo, deze wereld heeft niets wat ons geestelijk leven nahrung geven heeft. Maar in deze wereld, zoals die in deze wereld leven, krijgt dus Jezus in Johannes kapitel 17 beden. Hij zegt, voordat ik bid niet dat u die woord uit deze wereld eruit neemt, maar dat u die woord beschützen van den vriend, van den wijzen. En hij zegt dat ik ha en diene weer gegeven. En zijn weer zijn leven, zijn weer zijn nahrung. En zo hij verzorgt voor ons alles wat we doorbroken. In 1 Korinther 10, vers 3, zegt het wieder van deze Israëlieten door in de woestijn, zegt hij, niet meer bloos worden zij gedijpt indem dat zij dat meer gingen, maar zij aten ook van dat geestliche eten en van den geestlichen drank, wat God voor hen door verzorgen deed. Zegt hij, alle eten datzelfde geestliche eten en dronken denzelfde geestlichen drank. Zij dronken alle van den geestlichen stein, die met aankwam. En die stein wie Christus. Dit wie het Oude Testament. Dit is een beeld van het Nieuwe Testament. Hij zegt, dit deed hij te Israël, dat hij voordat hij niet meer bloos met fysische eten, hij zegt, met geestliche eten. En met geestliche drinken. En dit is een beeld van wat we vieren dan wat we overal hebben. In 25, zo hadden we zonnige zijn de tijd hier taub. Als we ons van frisch herinneren, wat Jezus had gedaan voor ons, de prijs wat hij getold had, wat hij rijk gemaakt had voor ons. En dat we een bijzondere gezegende tijd te ons frisch herinneren. Waar hij ons had uit Egypten uitgeraad. Waar hij ons had durch dat meer gebracht. En waar hij ons met geestliche eten verzorgen deed. En geestliche drinken. Zodat we kunnen leven blijven in deze woestijn, in deze wereld waar we nu ben leven doen. En krijg zo, als hij Israël door verzorgen deed, zodat hij voor ons ook. We willen kijken naar Johannes kapitel 6,
Vers 47 bis 51. Johannes Kapitel 6, fang an von Vers 47. Met dort Bild in mind, wo Israel raden uit Ägypten. Wir lesen hier Johannes 6, Vers 47. Sagt ik zei jullie de waarheid. Wer aan mij leeft, heeft eeuwig leven. Ik zie dat levensbrood. Jullie voeders eten manna in de wüste en zijn gestorven. Dit is dat brood dat vom Himmel raufgekommen is, en wer daarvan eet, braucht nicht zu sterben. Ik zie dat levende brood dat vom Himmel raufkwam. Wer van dit brood eten wordt eeuwig leven. En dat brood dat ik geven word, is mijn vlees. Dat ik daartoe geef, dat de wereld leven kan. Hij vergelijkt dit met hier, en hij brengt dat bijspel, wo Israël in de wüste gefordert wordt van God met geestelijk eten. Dat weer het einzige wat hij am leven hield, door dat brood wat van Himmel raufkwam. En hij zegt, dat brood, dat weer door een beeld van Christus. Hij zegt, ik zie dat brood wat is van Himmel raufgekomen. Wie van dit brood eet, zegt hij, die heeft eeuwig leven. Dat is ons leven. Hij zegt, daartoe is hij gekomen, zodat de wereld leven kan. Zodat die, zoals wie, wat in Egypten geboren werden, zo te zijn. Wat de Sklaven werden, kunnen vrijgemaakt worden. We kunnen leven krijgen, eeuwig leven krijgen. En dat is de einzige weg, waar dat mogelijk is. Het krijgt nooit wat van hintergrond wie van komen, en wat van leven wie in de vergangenheid geleefd hebben, waar we verskloofd zijn geweest. Hij zegt, hij heeft dit brood gegeven, hij is van Himmel gekomen, zodat we immer daarvan eten, dat die wordt zalig worden. Die wordt geraad worden. Die wordt vrijgemaakt worden. Hij zegt, zodat de wereld leven kan. Zodat in jeder einer, zoals Johannes 3,6 hier zegt, zodat we immer aan blijft. Nicht verloren geht, sondern ewig Leben haben. Weet je, de Feind proeft immer wieder uns ver te legen und sagen, oh, für die ist es nicht. Du kannst nicht. Du bist al te weit gegangen. Für die ist es al te laut. In verschiedene Layers proeft uns einzubilden. Aber wenn wir uns nur Gott sein Wort drehen, hij sagt, hij is gekomen zodat de wereld leven kan. Zodat we immer in de wereld aan onderroepen wordt. En aan blijven wordt, wat zalig worden. Zo eerstelijk raadt hij ons. Daar zijn een het bloot, daar zijn dood. Brengt ons uit van de slaverie. Maar dan zijn we nog in de wildnis. Wo de keine geestliche Nahrung nicht te handen is. Nicht te vangen is. Nicht te kijpen is. En door fordert hij ons met waarhaftigheid, geestelijkheid eten. En hij zegt, ik zie dat brood wat is raufgekomen. En Johannes 1 vers 14 zegt hij, dat hij wordt, dat woord, wordt vlees. En leeft bank ons. En we hebben zijn herrlijkheid gezien. De herrlijkheid van een Vader, die ons is openbaar wordt. En zo, hij is dat brood dat ons leven geeft. Wieder in Matthäus 4, vers 4, sagt er, dat Jesus antwoordt, sagt er, dort steht geschrieben, der Mensch lebt nicht bloß von Brot, aber von alle Wied, die Gott geredet hat. Dit sieht Jesus, als hij verzacht wordt van den Feind, dat hij zal brood maken van Steinen, om zichzelf zijn Fleisch te voederen. En Jezus zei, dat handelt zich hier niet om dat Fleisch te voederen. Dort steht geschrieben, Mensch soll nicht bloß von Brot leben, er soll nicht bloß physisch leben,
Maar hij zal leven van jeder woord wat uit Gods e-mail komt. En dat is dat woord wat God Israël geven deed op Berg Sinai. Als hij een is had, der ich dat meer gebracht. Als hij een is geraad had. En de wiste dan gebracht, doordat hij eind. Met zijn woord wat van boven drauf kwam. God kwam van hemel op de Berg Sinai en gaf eind zijn woord. En doordat kunnen zij leven. En dit is het beeld waar God ons ook leven gaf door Jezus Christus. Hij is van boven eraf gekomen. Hij zegt, ik zie dat brood. Een mens leeft niet meer bloos van brood, maar van jeder woord wat uit Gods e-mail komt. In Johannes 17, als Jezus door beden, dan zei hij, ik heb aan die woord gegeven. Zijn woord als leven, zijn woord als nahrung voor ons. En krijg zoals Israël moest gaan, jede dag, Samariërs, zich dat brood holen van in de wüste, waar dat weer afgekomen, Samariërs, daarna. En zich dat gaan opzamelen en eten. Krijg zo, doen ik ook, jede dag, door zijn woord gaan en daarvan eten. We leven niet meer bloos van brood, we leven van jeder woord, wat uit Gods e-mail komt en heeft van zijn woord gegeven, zodat we door leven kunnen, zodat we door gezond zijn, sterk zijn, in wassen en toenemen, krijg zoals we fysisch doen, wanneer we brood eten doen. In de Matthäus 6, vers 11, als Jezus de jongen beden leert, dan zei hij eind, zij zullen beden, gaf ons dat brood, dat we van jou brokken. Weet je, het feit dat we van dit gebed, onze Vater, ontdenken doen, en beden doen, en we hier denken aan dagelijk brood, dan denken we bloos aan dat, wat we te eten brengen, dat we deze dag voor te eten hebben. Maar dit is meer als dat. Dit is dat geestliche brood wat we van jou brengen. Meeste van ons hebben genoeg eten in de fridge en in ons vriezer, dat we at least in 1 maand niet worden doodhongeren. En dan nog een schoof meer als dat. En zo, we durven niet, we zijn gewoon zo arm, dat we niet voor ons fysisch karper te eten hebben. We hebben genoeg. Vanmorgen en overmorgen en nog een schofdeel. Maar hij zegt, van je beden, geef ons deze dag ons dagelijk brood. Dat is dat brood, wat van hemel komt, wat ons geestelijk nahrung geeft. Dat brood we jede dag, en wat we jede dag fressen en vrouwen. En wat je, wanneer we bloos zondag, ons dorp verloten, we worden zondag ons goud vol eten. En dan worden we wachten op nächste zondag. En wanneer we ons nächste zondag niet verkilld hebben, en dat niet gesnied hebben, de forecast goud is, dan willen we voor nog eenmaal eten. Wanneer we zo stil leven doen, dan willen we ganz afmokkeren, en krank worden, en zwak zijn, en ferm tijd sterven. En kracht is dat met ons geestlich. Jede dag brauchen wir diese Nahrung. En jede dag zullen wir da aankomen zijn, Herr, geef ons deze dag ons dagelijk brood. Zie, dat is ganz klar, dat is niet bloß physisch gemeint hier, because Jesus zei, de mens zal niet bloß van brood alleen leven, maar van jeder woord, wat God geeft. Jesus had hier voor 40 dagen physisches brood geleefd. Hij had gevast voor 40 dagen, ze had 40 dagen niet gegeten. En zo hij meint niet bloos physisches brood. Hij meint geestlich brood. Hij fordert zich jede dag aan dat woord. Aan dat wat hij voerde aan geven deed. En dan zegt hij, want je beden doen, dan bed ook zo stil. God geeft mij van jou dat dagelijk brood wat ik dagelijk brokken doe. Wat mij veel deed. En dan gaan we naar de vriezer, of naar de kuma, en dan holen we ons dat toe. En dan zeggen we wat hij reingemaakt heeft voor ons. Genoeg
Für jeder Tag, klar, wird uns den Tag fehlen, dat, von wir haben eine Frau, wird er uns geben. Er sagt, wer von Jünd, wenn Jünd sehen, wird nur mit Brautfrauen, wird er einen Stein geben. Nee, nicht, wird einen Älteren, wird Ram geben, dann er Kinder, der einen Stein geben, und er steht Braut, wenn er hungert. Wofür mehr wird Gott, wenn wir zu armen Frauen, wenn wir arm gehen in Frauenarm, auf uns verderben, wird er täglich Braut geben, wird uns fehlen nicht. Er wird uns das geben, er wird uns wiesen, sodass wir können geistlich gestört werden, dass wir können wachsen und Ton nehmen und uns Verhältnis mit Arm und Arm besser kennenlernen, am mehr leben und nufallen und alles, wo er uns anleiten hat. So wieder, als er erst hat aus Ägypten geraten, der hat das Meer gedeibt und eten und trinken gegeben durch eine Wüste, seht er, mein Verlangen ist, dass ich will, man Jünd wohnen. Er will nicht mehr bloß für uns versorgen. Er will nicht mehr bloß das sein, was uns alles geben, das, was wir brauchen. Aber er will mit uns Gemeinschaft haben. In 2. Mose 25, Vers 8, sieht Gott zu Moses, sagt er, lot für mich ein Heiligtum gemerkt worden, dass ich durch ein Jünemed wohnen kann. Denn jij verernt klare directions, was sie sollen durch ein Zelt merken, eine Stiftshütte, wo Gott selbst beim wohnen wird, mank ernt. Und dann seht er klar, wo sie sollen in der Mitte von dem Camp dort abstellen, und wo all die Tribes, all die Geschlechter von Israel sollen rundum campen, sodass er wird eine Mitte mank ernt sein. Sieh, das wird Gott am ersten Fall hingeräumen wir. Das was sie verlangen wir, ganz am Anfang an. Aber er muss dann erst mal raden aus Ägypten drüt. Er muss dann erst mal reinigen. Und dann muss er dann erst mal zu eten geben, sein Wort geben, sodass er können geistlich denken und geistlich sein, sodass er kann Gemeinschaft haben. Und dann kommt er herauf und sagt, ich will man Jünd wohnen. Der Wajch von jeder eine von uns, der fängt in Ägypten an. Und dann wird er uns raten, dann wird er uns reinigen, dann wird er uns geistliche Nahrung geben. Und dann sind wir bereit, Gemeinschaft zu haben mit ihm. Dann unerkannt wieder, alles kommt von ihm. Der Radung kommt von ihm. Der Reinigung, der Heiligung, die kommt von ihm. Uns geistliche Nahrung kommt von ihm. Dann auf eins, wo wir an, wo dich er ist bei uns. Er wandelt mit uns, er lebt mit uns, er ist bei uns. Und er sagt, ich will jün Gott sein und je soll mein Volk sein. So ein Verlangen hat er. Und das, was er in jedem einer von unseren Lebens tun will. In 2. Mose 29, Vers 46, sagt er, was sein Verlangen ist, indem dass er man entwohnen wird. 2. Mose 29, Vers 46. Sagt er, und sie wollen weiten, dass ich der Herr Gott sie, der Erd aus Ägypten gebracht habe. Doorab, dass ich mank an wohnen war, ich sie der Herr, Gott. Ich sie nicht mal bloß der Herr Gott, ich sie der Herr, Gott, sagt er. Er sagt, die wollen erkennen, dass ich sie, der was gerat habe, ich sie, der was geherrlicht habe und gereinigt habe, ich sie, der was jeder Tag versorgen, dass täglich Brot geben wird. Ich sie, der man wohnen wird. Das ist, wo Gott hier auch noch wir. Das wir sein Ziel ganz vom Anfang an.
En het leeft te werken. Dat we bloos een kort angstje met God met komen. We doen dat bloot aanstrekken en zeggen, die zijn geraad. Dan zijn we vrouw voor een stootje, maar we gaan gleich met. We laten ons gleich reinigen van God. We laten ons gleich forderen van God. We laten God gleich mag ons wohnen en ons wohnen. En so we komen helemaal niet tot de ganz volle erkenntnis van God, dat we gemeenschap hebben met hem zoals hij verlangen deed. We komen als kort angstje en het doorblijven. We gaan gleich tegen dat meer. We gaan gleich in de wildnis staan en zeggen, ik weet gleich wat, du hast je niks te eten. In de wildnis, du eet je niks. Wat wil ik doen? Dus is geen vergenen, dus is geen schijngrond in de wüste. Wat wil ik doen? En dan gaan we niet met. Dan gaan we niet verwaarts, wo we angefangen hebben. Dan blijven we vielleicht nog in Egypte. Du zijn nog gurken en meloen en Fleischtap en al zo'n dingen staat, wo Israël zich ook nog waren aan denken, dat in willen teruggaan. Ze hadden niet deze gemeenschap gepflegt, wat God met ihnen haben wil. Ze hadden dat Blickaltig genoemd, dat God mank ihnen wohnen deed, en hadden er niet aan gedacht, als ik God erinnert aan, dat God ihnen geraad had. Dat God ihnen had gereinigd. Dat God ihnen gefordert had. Dat God ihnen geholpen had, wat hier en dat God mank ihnen wohnen deed. En door wij moeten ons immer wader aan erinnern, because we zijn ook Egypter. Gerade Egypter. Maar we zijn immer geneigd voor het naar Egypte te gaan. En onze gedanken. En ons leven, zoals we ons leven doen. En zo verder. Maar dat wil hij uit ons uithalen. En wil ons zo merken als hij zelf is. En dem dat we gemeenschap hebben met hem. In Johannes kapitel 4 van 21, Johannes 4, 21, zegt dat Jezus reed tot de vrouw bij den barm. En zei tot haar vrouw, geloof me, de tijd komt, dat je den Vader niet op deze borg, ook niet in Jeruzalem aanbeden worden. En dan vers 24. God is juist en die hem aanbeden, moeten hem juist en in de waarheid aanbeden. Dat heeft niet te doen met den plaats. Het heeft niet te doen met den rechten plaats te vinden. Weet je, vele mensen die gaan rond van jou en zoeken naar den rechten plaats. Hoe is de rechte kerk? Hoe is de rechte plaats aan te bidden? Hier deze week einer die vroeg, die zit een prediger, en hij wie een moslim. En dan zegt hij, dit is een christelijke prediger, en vroeg hij de vrouw, zegt hij, er zijn over 1000 verschillende gemeenten, man kent christen. Hoe is dat? Hoe is de waarheid? En hij geeft een zeer wijze antwoord. Hij zegt, dat is niet hier en daar. Christus is die ons leven geeft. Christus is ons leven. Christus is onze hoopning. Hij wijst bloos naar Jezus. En dat is kijk wat Jezus hier deze vrouw zegt. Dat heeft niet te doen met deze plaats of die plaats. Dat heeft te doen met Christus en juist en in de waarheid te wandelen. En dat is hoe God hier aan weer. Dat we niet bloos Gesetzen te houden. Dat we God wil mank in wonen. Hij wil in forderen. Hij wil met een verhältnis hebben. Because hij weer ihr leven. Hij is ons leven. Jezus zegt weer van mij uit. Ik zie dat brood. Die wordt leven. Geef ons jeder dag ons dagelijk brood. Zodat we leven kunnen. Dat we met hem leven kunnen. Dat zijn leven en ons leven wordt. Dat is hoe hij
hing er nu erst. Maar niet maar bloos weil hij ons raden, ons reinigen, ons forderen en mank ons woon, aber hij wil zich sterk bewijzen in ons leven jeder dag. Weet je, wie brauchen nicht mehr bloß einmal geraten zu worden? Wir brauchen jeder Tag geraten zu worden. Nee, ich meine nicht, uns bekehren, dass wir selig werden. Da brauchen wir bloß einmal. Israel braucht bloß einmal das Blut anwenden. Und dann würde dort Engel vorbeigehen. Israel braucht bloß einmal durch das Meer gehen. Und dass wir ein Bild, dass sie gereinigt werden. Aber sie brauchten jeder Tag geraten zu werden. Dort braucht scheinbar oft das Rad ein von Hungersnot jeder Tag. Aber nicht bloß dort. So, sie wären in einem Kampf. Sie lebten in einer Welt, wo der Feind wären, wo waren Stunden, und du fehlt auch waren geraten zu werden. Gott sagt uns in sein Wort in 1. Mose 36, Vers 12, dort der Feind, was je in Israel kam, wären die, was nicht zu Gott sein Volk gehirten. Christlich sagt er uns nur, dort Gott wählt Jakob, nicht Esau. Aber hier in 1. Mose 36, Vers 12 sagt er, Esau sein Sohn, Eliphas und seine Nebenfrau Timna hatten den Sohn Amalek. Hier werden die Nachkommen von Esau, nicht von Jakob, von Esau. Die Jakob und Esau, die werden sich all je und ewig ihr Leben lang. In der Prophezeiung wir, dort der Nachkommen würden sich je und ewig sein. Einer je den anderen. Dort wird Kampf sein. Und hier sehen wir, dass Amalek, wir Esau, sein Graut sehen. In den seinen Nachkommen begegnen Israel hier in der Wüste. In 2. Mose 17, Vers 16, sagt er, so als der Hand hoch nur den Herrn sein Thron regt, seht Moses, so wird er Israel immer weiter jeden Amalek im Krieg leiden. Einmal, nur das andere Mal. In der englischen Bibel sagt er, dass von einer Generation zur nächsten Generation, sie wollen immer in Kampf haben mit Amalek. Amalek ist ein Bild von Satan. Der Feind, der uns wahre Stunde hat in uns Christenleben. Wenn wir geraten sind, wenn wir gereinigt sind, wenn wir von Gott gefordert wurden, und wenn Gott auch bei uns wohnen hat, wir wollen immer wahre Gegenstand kriegen von Amalek, von Satan. Und Moses sagt, dass solange uns die Hänge worden abgehoben worden durch Gott sein Thron, wird Gott den Sieg geben über Amalek. En andere wird, die wollen nicht nur kommen, dass die selbst wollen kämpfen gegen Amalek. Die wollen nicht nur kommen, dass wir selbst gegen Satan kämpfen. Wir wollen immer mal unsere Hand abheben nur den Thron, von wo unsere Hilfe kommen wird. David sagt in Psalm 129, Vers 1, ich gebe meine Augen ab nur den Boy. Von wo kommt meine Hilfe? Meine Hilfe kommt von boven, von dem, was Himmel in ihr gemerkt hat. Hij wie een koning. Hij wie een wijze, sterke man. Hij had grote armeeën, wat voor hem vechten kunnen. Maar de meine Help kwam von boven. Hij had niet kunnen, hij kon zelfs gar nicht. Hij kon nicht mal sich selbst beherrschen. Weil er sich auf sich selbst verloren hat, dass er eine Fleisch noch ging fallen und Sünden nennen. Und verlor den Frieden von seiner Erlösung. Und wir ganz bedrückt sehen seine Knäckeste verdrehen in ihm.
En dan roepte waar uit naar God, dat God hem zal reinigen. Dat God voor hem zal, waar de vrede van zijn erlösung en zijn leven nan brengen. En God deed. Wie brücken God zijn kracht, jede dag, om Amalek te weerstoen. God raadt ons immer weiter, wanneer we ons op hem verlaten. Niet maar bloos dort, aber die dag komt ook, wo hij ons wordt ganz raten. Niet maar bloos van Ägypten, nicht maar bloos door eine Wüste, aber von dieser Welt, von der jähen Wut von den Feind. Hij wordt ons ganz raten. Hij zegt dat hij heeft ons uit zo'n dodesgevaar geraad en wordt ons raten. Jede dag wordt hij weiter raten, wanneer we onze hang abheven naar den troon. Onerkannt, dat we zijn halb brücken. Aber nicht mehr bloß dort, er sagt dort, en wie hupen doorab, dat hij ons ook wieder raden wordt. Die hupen niet dort erst eine forste Zuversicht, sagt Gott uns in sein Wort. Dort erst wird ganz sicher, dass hij uns wieder raden wird. In Johannes 14, Vers 3 sagt Jesus zu seinen Jüngern, en wanneer ik hango, daar steht recht te merken, wo ik terugkomen en jullie doorgaan nemen, dat jullie door zijn, wo ik zie. Christus heeft versproken heeft ons te raden uit Egypte, uit onze zin eruit, wanneer we aan onderop doen, zegt hij, wordt hij ons ook raden. En de wisten, wanneer we doorwonen, wanneer we Amalek worden begenen, wanneer ons dat aan Nahrung fehlt, hij wordt door zijn voor ons te zorgen, hij wordt met ons wonen, aber hij zegt ook, ik wil je nog wieder raden. Ik wil, er steht recht te merken. Er steht, die niet zo is, als er steht hier op de aarde. Hier zijn we nog immer in gevaar. Hier kijk je wie niet zelfs, hier zijn we ganz afhankelijk van hem. We zeggen, ik wil, er steht recht te merken. Nu zijn ik hier mijn kind. Maar ik wil, er steht recht te merken, zodat die kan met mij zijn. God is al met ons. En hij zegt, ik wil je niet verlaten en niet verzinnen. Maar dat is niet dicht genoeg. Hij wil ons wat doorgaan, wo hij is, zodat we ook kunnen met hem zijn en zo zijn als hij is. Vrij van zin, vrij van verzekering, vrij van al het bijze, vrij met hem taub te zijn voor alle eeuwigheid. Dit is wat zijn verlangen is voor die en voor mij. Wij willen ons raden laten. Wanneer nog in Egypte bent, dan gaan we niet zeggen dat u geraad bent dat het bloot ongewand is voor die. Dan doe dat aanwenden. Roep hem aan. Hij wordt die raden. Hij zegt, maar die Herren, dat noemt het Herren, wordt onderop, die wordt zeilig worden. En wanneer in de wüste bent, die bent niet gereinigd, dan laat die reinigen van hem. Kom naar hem, hij wordt die reinigen. Wanneer het aan brood veel net, Jessige Nahrung, kom naar hem. Hij wordt die geven. Hij zegt, ik zie dat brood. Onerkannt dat hij met die is. Hij zegt, ik wil met mijn kind wonen. Ik wil je niet verloten en niet verzien. Blijf dat. Onerkannt dat. Nou, je gemeenschap vleien met God. En wanneer je am Kampf kämpft, dan proeft niet die op die ene verstand te verloten, dat op die ene weg dat te doen. Richt die hang op naar de troon, van waar die niet helpt komt. En krijg zoals Israël zie, dat zolang als Mozes die hang opheven, dat wordt hij die ook zich geven, zolang ze die hang opheven, dat is nog aan. En merk die rijd. Because hij is voor in plaats rijd te merken. En dan zeg je, kom waar en waar je met mij nemen, zodat je ook kan door zijn, waar ik zie. Dat is waar zijn ziel is. Dat is waar hij op arbeiden deed. Waar we ons leiden laten van hem, hij wordt ons recht leiden, wat om eng. En goud het eng. En eng wordt er vol zijn wat zijn, zoals die nog niet ervaren hebben, wat nu.
werden wir noch zu beten. Himmlischer Vater, wir danken dir für dein Wort. Wir danken dir für das Bild, wo du hast mit dem Volk Israel verhandelt. Und wo das ein klares Bild ist, Herr, wo du mit uns auch das verhandeln, von Tag zu Tag. Wo du uns live hast, wo du uns segnen das zu raten, wenn wir willig sind, dort anzunehmen, dort das Blut all vergoten ist, das Lamm ist all gestorben, und das Blut ist durch, dass wir anwenden können, sodass das gerecht über uns übergeht, sodass es vorbeigeht. Und du hast auch versorgt alles, kriegst du für Israel, dass sie können gereinigt werden, dass sie können von Ägypten getrennt zu sein. Und wir danken dir, Herr, dass du mit Geduld mit Israel verhandeln hast, um proben Ägypten uitzuarbeiten, sodass du auch in uns leben. Sodass wir mehr und mehr so werden, als du bist. Und mehr die kann lernen und die vertrauen lernen. Dankeschön, Herr, dass du hast alles versorgt für uns, dass wir können siegreich leben, hier in dit Leben, in dieser Wüste, wo wir nu sind. Und auch in dit verheitene Land, wo die Feind uns noch wahre Stunden tun, dort wir dort können sehen und annehmen alles, was du uns versprochen hast. Und wir danken dir, Gott, dass du noch ein Versprechen hast, und dort ist, dass du wirst weiterkommen. Und du wirst uns mitnehmen, nur die, sodass wir auch können bei dir sein, um ewig mit dir in dichtes Verhältnis haben, so wie noch, nu noch mal bloß am Glauben getan haben, aber dann angesagt zu angesagt. Du preis wie die und dank wie die für Herr. In Jesus' Namen. Amen. Und tschüss, en ik woon daar als mama allein wie im Hus. Ik dacht, ik wil gaan, zoals ik immer dein. En de stem wordt ik hier, als mich stil bij de deur. Zij die beten, de stem wordt die wel zelden hield. Beten, met wie wordt mijn hart zo stem wat ik hier als zij zit me nu, bracht troon in me, mijn hart zo verschont. Beden, beden für zo'n mens als mij. Schwor, met de trouble zo groot, dan zag ik het goed, hij weer door dichtbij, en de stem van de band vult mijn hart zo met vrede. En die beden, de stem wordt die wel zelden hield. Beden, voor mensen wat God heeft zo lief. Ik stond und die Tränen, kon nicht sein. Ik ging bij de deur, die weer naar beknijn. Beden, beden für zo'n mens als mij. Zij er lang tree, als Jezus op eer, door God en op knieën, hij ziet deze weer. Vor am Himmel, wann dort nelig ist, dann lud diese Lieden an mich vorbeigut. Heide
wat die Welt selten hielt. Beten für Gott seinen Willen verarm. Hei wir oberwellens gestorben für mich, betrug meine Sinn und starb am Kreuz. Beten für so'n Mensch aus mir. Beten für so'n Mensch aus mir.